1, 2, 3. Oftewel, 3 ballonnen waar we vandaag wat mee gaan maken. Hallo allemaal, daar ben ik weer. De Haasballonboer met een workshop. En dit keer de palmboom. Want de palmboom die hebben we nodig voor de aap. Ik had al eens een keer beloofd dat ik een ballonfiguur zou gaan maken uit 3 ballonnen. En dat is namelijk met de palmboom. We gaan er even 2 opzij leggen. En de palmboom is wel makkelijk, want dan kan je die aap die ik je uitgelegd heb, die je wil gaan maken, die kan je dan ook in de boom hangen. Want dat heeft hij wel nodig, hè? Anders is hij zo zielig en alleen. De palmboom maken we uit 3 ballonnen, wat ik al zei. 2 groene en een bruine. Dit worden de bladen. Je blaast de ballon bijna helemaal op, dat je iets overhoudt om een knoop te leggen. Hier maak je een dubbele knoop. En dat doe je ook met de andere ballon. Dus ook met deze maak je een dubbele knoop. Zodat je 2 eigenlijk ronde ballonnen krijgt. Deze doe je in het midden, net zoals met de vlinder en met de bloem. Zo. Dat je hem zo bij elkaar krijgt. En deze doe je hetzelfde. Ook zo. Dat ze allebei een beetje dezelfde rondingen hebben. Deze 2 achter. Druk je zo bij elkaar. Weer. Dan heb je dus 4 bladen voor de palmboom. Zo wordt hij al een beetje een idee van een palmboom. Dan heb ik de bruine ballon, die heb ik ook bijna helemaal opgeblazen. Daar maak ik aan de bovenkant zo een bolletje aan. Dat bolletje, dat gebruik ik als bevestigingspunt. Ik vind het ook wel leuk om gelijk te zorgen als je hem zo naar beneden doet. Zo. Dat je eigenlijk een soort, ja, wat is het? Een kokosnoot. Heel kleintje. Ach, het is gewoon even voor het idee. Dit is eigenlijk dus de stam. Maar wat ik altijd doe, ik maak hem hier altijd zo. Maak ik een klein bolletje. Daar maak ik even een pinstris van. Dan maak ik aan het uiteinde een bolletje. Dan draai ik hem bij elkaar. Zo. Dan heb je een soort voetstuk. Zie je? Als je deze of om iemand zijn hoofd doet, dan heeft hij dus een palmboom op zijn hoofd. Met misschien de aap erbij. Of je zet hem ergens neer met een beetje gewicht, dan kan je de aap er gewoon aanhangen. Nou, ik hoop dat je het leuk vond dat we dit keer eens een keer een ballonfiguur hebben gemaakt uit 3 ballonnen. En je kan hem tevens gebruiken voor de aap. Aan het einde van de workshop zet ik even het linkje van de YouTube filmpje van het aapje. En dan kan je ze allebei maken. Nou, ik hoop dat je het leuk vond. Tot de volgende keer. En ben je nog niet geabonneerd? Doe dat dan even. Want elke 2 weken komt er een nieuwe workshop of een ander filmpje uit. Tot de volgende keer. Doeg! Dit is de Haagse ballonnenboer en stekeltje. De Haagse ballonnenboer en stekeltje. Een konijntje of een olifant, een paardje of een stier. Ja. Ik maak hem echt zo voor jou. Roep maar welk dier. Wil je een papegaai, een